Het is vet gangster allemaal. Gangster game muziek. Game. Het is gangster game muziek. Hey bewoners van de GameStad. Hallo bewoners van de GameStad en welkom bij een nieuwe ontdooiing. Ik ben hier vandaag met Kevin Dooms. Yeah. Ik heb vandaag weer een hele grote doos. En dat is weer de arcade blok. Of de Nintendo's. Wow, dat is een goeie. En die heb ik al een keertje unboxed met Remco de Gast. En dat is een paar afleveringen geleden en dan kan je hieronder zo zien, hier zo. Daar zo. Er zit geen snoep in, maar allemaal frutseltjes en shit. Ik verwacht snoep. Wil jij hem openmaken? Ja, ik wil hem openmaken. Je bent wel heel benieuwd, hè? God damn it. Hoe doe ik dat? Zit er veel in? Nou, die neem ik mee. Jongens, het is klaar. Oh! Het is wel heel mooi, hoor. Zo, die zit best vol nog. Ik zie hier een shirt en een poppetje wat super vet is. Zo'n poppetje. Ken je die dingen? Is dat zo'n stinkpop of niet? Ken je die niet? Nee. Die stinkies. Dat waren altijd van die poppetjes en als je in het hoofd kneep, dan kwam er een hele vieze geur uit. Nee, dit zijn die poppetjes die zo'n bewegend hoofd hebben. We zullen beginnen met het shirt. Ja. Ga je hem altijd op je schoot houden? Of tuurlijk. Nou, oké, dat vind ik cool. Dit is van de serie Flash. The Flash. Ken je die serie? Ja, die rent altijd in een bliksemschicht, toch? Ja. Ik zag daar posts over. Waarom die man nooit in een rechte lijn loopt, dan is hij nog sneller. Het is wel zo. Het is een L. Het is een S. Nee, dit is maatje S en jij bent maatje XS. Ik zou er niet heel flash uitzien in dat shirt. Dit moet een ijsje voorstellen, of wat? Hier staan de calorieën. 56 calorieën per bar. En iets met een ring. Hè? Er zit een ring in dat ijsje of zo. Oké, superleuk shirt. Ik ga hem sowieso dragen tijdens opnames en zo. En wat is dat? Niks. Vind je hem niet leuk? Ja, tuurlijk wel. Gooi ik hem weg. Hij is superleuk. En nog een shirt zit erin. Dit lijkt me van een zombie-serie of zo, of een zombie-game. Oh, dit is van The Last of Us. Dit is zo'n zombie die helemaal al knobbels op zijn hoofd heeft of zo. Die is heel vet. Die is wel heel cool, deze. Maar weet je zeker dat het van The Last of Us is? Dat volgens is een best oude game. Ja, volgens mij is het wel van The Last of Us. Weet ik veel. Dan staat het hier niet. Nee. Nerdblock en verder staat er niks op. Oh! Die is heel leuk. Van de game Cut the Rope. Die kent iedereen wel. Cut for Zane. Cut the Rope. Sorry. Die game Cut for Rope, die heeft iedereen waarschijnlijk op zijn telefoon ooit gehad. Zeg ik nou Cut for Rope? Cut for... Ja, wat zit erin? Cut for Rope. Dit zijn nommies. Micro figures. Dit is een figuurtje. Ik dacht eigenlijk dat het een snoepje was. Ik hoopte zo dat het snoep was. Alles kan nog. Wow, wat is dit? Dat is, zijn de snoepjes die je moet eten. Nee, het ruikt naar rubber. Oh. Hè? Maar het plakt. Ja, waarschijnlijk kan je die gewoon ergens tegenaan gooien en dan blijven ze plakken. Nee, het plakt niet. Ja, het is in ieder geval dat poppetje van Cut the Rope. Zo'n figuurtje. En nog een figuurtje uit het spel. En zijn ster. Wil jij proeven of niet? Ik hoef niet te proeven. Volgens mij heeft er iemand geproefd. Kijk eens, de tanden in of zo. Oh. Hey, maar dit vind ik wel echt leuk hoor. Echt leuk. Echt leuk. Echt heel leuk. Wat is dit? Super Nintendo puzzel of zo? Zo zagen de discs eruit die je in deze Nintendo altijd moest doen. Ja. Dan had je geen discs of Steam. Je moest gewoon zo'n heel ding in je spelcomputer douwen. Wat is dat? Wat is het? Classic console cartridge coasters. Ik vind het wel leuk dat je de doos constant op je schoot houdt. Hashtag arcade blok. Het zijn kartonnetjes. Waarschijnlijk staat er op ieder ding een ander plaatje. Wow, DuckTales, okay. Die heb ik gespeeld. Dit is de Japanse Mario of zo. Ja. En iets met een man en hij schiet graag. Contra. En Duck Story. Ja, Duck Story of DuckTales. En Excite BMX. Het lijkt erop dat dit onderzetters zijn of zo. Oh, dat kan inderdaad. Coole onderzetters heb jij nu zeg. Ja, ik ga die sowieso ik ga wel gebruiken. In mijn nieuwe huis. Ja, hier. Bam, kijk. Het zijn echt onderzetters. De DJ Organic Mega Ran Coin Op Crush. Oh, het is een cd. Met muziek. Zullen we die zo opzetten? Hartstikke leuk. Dit is een pop van Evolve. Hij heet Hank. Ja, dit is Hank uit de game Evolve. En volgens mij moet je gewoon Hank zeggen, of niet? Ik zeg, je dacht echt dat het Hank was. Ja. En de meeste mensen laten deze dingen gewoon in de doos zitten, volgens mij. En dan zetten ze die gewoon op hun kamer neer. Oh, zijn hoofd zit niet los. Ik kan hem alleen draaien. Maar ja, ik heb nooit Evolve gespeeld, jij wel? Ja, één potje. Oh, ja. Ik ook. Op Gamescom, één potje. Ik in Las Vegas. Bij PlayStation Experience. Dan heb je toch gespeeld. Ja, oké, okay, maar Jezus man. Ik was vet noob, jongen. Ik was met zo'n Amerikaanse YouTuber. Ja, maar in welke game ben jij niet noob? Ik, ja. Minecraft. En GTA. En Ark. Nee, Ark was ik wel een beetje noob. Ja. De Sonic Worlds Unite Battles. Hey, maar dit is deel 1. Dit zal wel een stripverhaal zijn, denk ik. Ga je nu lezen? Ik ga nu lezen.
Helemaal verder met de video. Dat is gezellig. Ik heb hier nog één ding. Dit is een kaartje waarop staat wat er allemaal in zit. Hey, inspired by The Last of Us. Ik had gelijk. Het shirt is van The Last of Us. En een bonus shirt en dingetjes. Nou, volgens mij zit alles erin wat hierop staat. Ja. Dus dat hebben ze goed gedaan bij het inpakbedrijf. Zullen we nu eventjes de cd opzetten, deze? Ik vind dat een goed idee. Nu gaat het gebeuren, hoor, mensen. Het feest gaat losbarsten. Like, hey, was $10 was like a million. I was rich. I could play for hours. Yeah. Oh. Shame on the Negro or Latino. Dat is vet gangster allemaal. Gangster game muziek. Game. Dit is gangster game muziek. You can play on my Nintendo Entertainment System. Now, it's the legend of Het was een superleuke doos. Ik heb heel veel leuke spulletjes gekregen. Ik heb niks gekregen. Wat wil jij hebben? Nee, ga weg met je onderzetten. Ik wil deze mee naar huis nemen, mag dat? Wil jij die boven je bedje hangen? Ja. Op de achtergrond als je gaat opnemen. Heel graag. Dan word ik wakker en zeg ik... Huh? Wanneer wil jij mij? Dit is de arcade blok. Hij komt helemaal uit Canada en het linkje waar die kan kopen zit in de beschrijving. Vergeet vooral niet Kevin's kanaal uit te checken. Ja, Kicks Games en Kicks Music. Wil je meer unboxing zien? Laat het weten aan de reacties. En dan hoop ik jullie de volgende keer weer te zien. Doei! Fucking hell, wat een kut muziek.